Amen. Dobe wame di odi inane Master Jesus Christus. En die ben dede, die ben beri, die pokopaga ageri en sonalit anusit en papa. En die ala kindi moest boy die voedena in hemel tap, grond tap, ondergrond tap. En ala tongo moest beleid voedena in hemel dat Jezus tamasra. De die gado tani dat ook voor die ben. Die mag komba kana in een beeldbuis voor jou, dat u wadada aan assisa. Hoe kan bemoedigen u in een aanneem voor Jezus Christus. We begen en we actie dat we blessing dat we worden in Jezus naam. Vader God, we dat tani in een aanneem voor Jezus Christus. We actie Vader God dat u want bless you woord to masra. Dat Vader, Papa, dat masra dat uw woord to mag uit Vader. En dat uw woord to mag herstel Papa. Dat Vader God Papa, uw woord to mag verlezen. En ik volgens mij die we ben dreigen die dat baka op de skoppen is Papa. Dat ook toe denkt, dat komt tot geloof in Jezus naam. Geliefden, we openen de Bijbel en we lezen graag uit Colossenzen hoofdstuk 2 vanaf vers 4. Als schreef er de gevaarlijke wijsheid. Dit zeg ik u, omdat niemand u met drogredenen misleide. Want al ben ik naar het vlees afwezig, naar de geest ben ik bij u en ik zie met blijdschap de orde die bij u heerst. En de hechtheid van uw geloof in Christus. Nu gij Christus Jezus, de Heren, aanvaard hebt, wandelt in hem, geworteld en dan opgebouwd worden, in hem bevestigd worden, in het geloof, zoals u geleerd is, overvloeiende in dankzegging. Zie toe dat niemand u medeslepen door zijn wijsbegeerte en door ijdel bedrog in overeenstemming met de overlevering der mensen, met de wereldgeesten en niet met Christus. Want in hem woont al de volheid der godheid, lichamelijk, en gij hebt de volheid verkregen in hem, die het hoofd is van alle overheid en macht. Geliefden, vandaag wil ik bakken naar uw visie. En we lezen uit de Bijbel dat de woord is tegen dat Apostel Paulus beschreef een brief die gemeente Colosse, op de smaak Colosse, eigenlijk aan het einde sticht een gemeente. Maar toen hij werd geconfronteerd met het probleem van de gemeente als apostel, heeft hij dan de macht, voorrecht en bevoegdheid genomen van wat hij van Christus weet. Hoe kan schrijven een brief die afvallen voor Colosse. Toen lees ik vers 14. Dit zeg ik, opdat niemand u met drogredenen misleide. Want al ben ik naar het vlees afwezig, naar de geest ben ik bij u. En ik zie met blijdschap de orde die bij u heerst. En de hechtheid van uw geloof in Christus. Is dat lobbywan, dat in den deel voor Paulus, een volk die voor gemeente, een gebied Colosse, die ben komt tot geloof. En die ben komt tot geloof, die ben allemaal leren in een tenda die kan karuang Griekse leer de karing aan een gnostic. En wanneer die ben de ikantak ben de tegen, ben de afgeleid voor een Griekse woord, gnostic wil zeggen, Griekse woord kennis. En ik zag die, dat was best dat die kennis maakt inderdaad. Maar ja, alles soort kennis, geliefden, waarvoor u en mij in deze dagen ook moet oppassen. En ook in de day van Paulus, ik heb een soort kennis die zie, maar ik had ook een kennis die ben de wampis leer, die ben in strijd tegen een fundamentele leer voor het christendom. En daarom ik Paulus ben 64 genoodzaakt, voor een schreef een brief die een volk die voor de kan sabi dat die Christus de novo die den kaba. De even lezen banga dat we zien dat dat drogredenen. Zo denk aan de tide, minahayo, kan denken dat ja, atendatief zakba, en no we liever want raten, en we denken dat die
eigenlijk dan bieden vrij. Maar ook in de tendentie, Junangami die komt tot erkentenis der waarheid in Jezus' naam. Paulus ekar Junangami, ook to agarikar in de tendentie, voor wie de naam ai. Want eigenlijk, we lezen op het woord dat hij, dit zeg ik, opdat niemand u met drogredenen misleide. Want al ben ik naar het vlees afwezig, naar de geest ben ik bij u. Weet u, we leven nu in de tijd, we sabi dat we tak abra COVID-19 die abra abram tapu. En dan worden velen van ons geconfronteerd dat we nu dusdanig bij elkaar kunnen komen. En dat had je ook in de dagen voor Paulus. Dat aan klik abin dit ben, ik had abin dit bijna in straf osso. En toch attackie, luister, minodele lichamelijk naar unu, maar na ini ayeye bide makandra. En ik denk in deze, dat gado is zoeken naar een gemeente, dat misschien niet makandra in een lichaam, maar in een geest zijn we één. Want dat is nodig in deze tijd, dat gado er zoeken in de tendentie, no uno makandra, sana gemeente, sana krachtig. Want ja, voorsma, de podium vertrouwen dat de apostel, dat de profeet, dat de leiders, moro neki, de podium vertrouwen dat gado. En de brief dat de tempis lobby wang, in een tempe a COVID heerst, no die we no man koma kanra, dat afvraag de peyo geloof de. Nadat suma je bouw, nadat suma je vertrouw, dis de attein per Jezus Christus, wanneer zie en luku, nadat Junangami suma eigenlijk de alternatief voor unu. Ik zeg van voor sani kan de alternatief, maar in de tendentie na Junangami relatie er bepaald, even zeggen we moeten varen naar Gado. En zo we lezen in een woord, omdat hij een woord afwezig, met wie lopen ze attackie, de lukken woord afwezig attackie, niet ter plaatse te zijn. En zo, het is belangrijk dat we een leider, want we hebben leiders die moeten charibi, maar het taak voor een leider, dat we met Junangami klaar dat we kan snappen zelfstandig en dien Gado. Want als je member baka die Jezus op uit een grede ben taki, ataki gaat heen en maakt al de volken tot mijn discipelen. Dat wil zeggen, wij zijn alleen maar opvoeders. We voeden mensen op dat ze God mogen leren kennen en God mogen dienen, maar wie nog de je baas? En zo, wie nog de je heerser? Wie de sma? Die moet zorgen dat je vindt passie in Christus. Dat is onze taak. Toch? Want dat is beter als we bezig zijn mensen klaar te maken voor God. Dan hebben we niet veel problemen. Is dat even een controle dan heb je wel problemen. Want dat is van nog die kans om die controle. Maar wanneer we God bezig zijn, we zijn bezig mensen te onderrichten hoe ze God moeten dienen, dan kennen we onze plaats en dan is het beter voor ons zodat we kan die maar als zuiver leren voor God. En zo we zien dat er wordt afwezig, Paulus bent in zijn bewust dat niet taak met apostel, alleen saben presi en zo elkaar ook toe den deze wie die gemeenteleden dat we onze plaats ook moeten kennen. We moeten weten waarvoor we zijn geroepen en we moeten weten op wie wij onze vertrouwen moeten stellen. En zo je ziet dat die Paulus dat die koning afwezig, en dat wil de drapen nou minder, maar we zien een hechtheid voor wie geloof. Dat zeggen ook toen een pistool afwezig wil zeggen. Ja, niet volle voor God, geliefden. Wie nog mag raken verstrooid. Dat wil zeggen, wie nog mag met een geest voor afwezigheid dienen wie. En daarom, met Paulus, in Tagmorofara, en dat je nu gij Christus Jezus, de Heren aanvaard hebt, wandelt in hem. Isabi, minanga jullie komen tot geloof, de deze, dan ade wansi kan voor kan volgen Jezus, en dat Jezus Christus kan leiden. En zo, dat wil zeggen, hij zegt ik ben het licht der wereld, wie mij volgt zal nimmer meer in de duisternis zijn, maar zal het levensweg hebben ten alle tijd of ten eeuwigheid.
Masra, ik karwina in den Davisi, ook toe, awotu taki, dat die nou is Christus, dat we zeggen we hebben Jezus aanvaard, dat we zeggen we hebben geaccepteerd. Ja, dan moeten we met hem wandelen. En wandelen met Christus, dat we aan one day story. Wandelen met Christus, dat we zeggen, we worden een vriend van Christus. We gaan Christus beter en beter leren kennen. Ja toch? En omdat we hem beter leren kennen, kunnen we ook op hem gaan lijken. En zo, we kunnen zijn. En de attitude of in, de manier of in, ik kon het in wie. Dan zegt God woord vers 7 zegt, geworteld en dan opgebouwd. U weet, in die prani, arutu voor abon, we prani ergens, we potena in adoti. En het doel voor de wortels is dat zo'n plant voeding kan krijgen, ontvangen. En Christus moeten we zien als de bron van waaruit we voeding ontvangen. En zo, want hij zegt hier, geworteld en dan opgebouwd. Want u weet, er waren tijden in ons leven, dat we nog bij God, we nog bij Christus, en we hebben heel anders geleefd. En in die tijden, zegt Gods woord, de dief dan komt niet dan om te stelen, te slachten en te verdelgen. En in die dagen zijn we beroofd geworden. We zijn uitgeplunderd geworden door de Satan. En nu hij Christus in ons leven is gekomen, is hij bezig om ons weer op te bouwen. Om ons de plaats te geven die God de Vader voorheen voor ons had. Weet, voor de grond denk ik dat wanneer we zijn geroepen, dan moeten we onberispelijk handel en wandel hebben. Een heilig handel en wandel hebben. En dat kan je niet gelijk hebben als je tot geloof bent gekomen voor een dag. Maar des te meer we met God wandelen, toch? Dan bouwen we op. Hij laat ons ook, hij overtuigt ons waar we soms verkeerd hebben gehandeld. Hij laat ons zien waar we situaties hebben toegelaten in ons leven die schade hebben gebracht. Want eigenlijk dat is wat God wil eigenlijk. Dat de volk die worden opgebouwd, zodat we ook anderen weer kunnen opbouwen. En zo, dat we zeggen, Jezus zegt, dat kunnen we later, zoals hij ook heeft gezegd, hij zei het zout der wereld, toch? Dat wil zeggen, je hebt kracht, je trangen, en je kan boutrouwen opbakken, je kan stoten en verdergelijke. Hij zegt, je bent het licht der wereld. Hij zegt, een stad dat op een berg is, kan niet verborgen zijn voor de ogen van mensen. En zo worden we ook geroepen in deze dag, geliefden, dat we worden opgebouwd. Daarom bouwen we op in de DDC. We zien situaties in Abrontaku, wil God ons opbouwen. We moeten niet onmoedig raken van wat we zien, want al deze omstandigheden heeft de Heer Jezus ons heeft gezegd dat we die zouden meemaken. En meemaken hoeft niet te zijn dat schade voor u zal brengen. Maar daardoor zal de Heer zijn grootheid aan u en ons tonen. U en mij ook, kunnen we ook zeggen. Dan zegt Gods woord verder. Hij zegt, opgebouwd worden, in hem bevestigd worden in het geloof. Wat zegt dat even bedoel naar een bevestiging? Dat wil zeggen, dat een belofte naar jou, naar mij. Dat wanneer we tot bekering zijn gekomen, dat God kan met wie niet arbeiders één, ja toch? En als we God blijven dienen, dan zal dat wat hij ons heeft beloofd, of bevestigd dat hij. U gaat zien dat hij een ware vriend is. Bevestigd wil zeggen, er zijn soms momenten waar we door omstandigheden zullen gaan, maar soms kan het small lose you. En zo, small lose you, small ogona naar you. Maar juist in de tijd dat die God op bevestigt, zie je waarom het goed is dat je mij hebt aanvaard. In de tijd dat Christus, soms kunnen we ook voor situaties komen, problemen waarvan we geen antwoord daarop hebben. En dat God of de Christus het antwoord in ons leven. Ja toch, we zullen soms raadgevers raad moeten hebben. En soms hebben we goddelijke leiding nodig. Om door gebed, bid ik God, je moet zeker zijn, ik ga de takang aan jullie.
En dan moet je bij hem, onze raadsman, gaan. En die soms bidden, vragen hoe je, u en mij, hoe we eruit moeten komen. Dat gaat ook in die raad. Dat gaat ook bevestigd aan zijn tijd dat Heren, ik dan dit niet. Mekin ik wel machtig apostel, ja. Mekin ik wel machtig profeet. Maar bij het begin, wanneer je zo met God gaat, dan zijn er dalen, er zijn omstandigheden. Maar u gaat zien dat als u God blijft dienen, dat wat hij u en mij heeft beloofd, dat dat in vervulling zal gaan. Want hij zegt, ik zal u begeven en ik zal u niet verlaten. Lojuan, masra ik kan u naar in den Davidsie, dat we bevestigd moeten worden in ons geloof. Dat wil zeggen, Gods woord zegt, zonder geloof is het onmogelijk aan hem te welgevallen zijn. Hij zegt, wie tot deze God komt, moet geloven dat hij bestaat. En dat hij een bevestiger is, dat hij een beloner is voor zij die hem dienen. Ernstig zoeken wil zeggen in de Davidsie, pe sofuru misleide die naar een tapolitie. Dat wil zeggen, God zoekt naar een volk die dwars door alle omstandigheden waarmee we soms geconfronteerd worden, dat we steeds onze ogen gericht houden op hem, onze hart gericht houden op hem en weten dat hij die ons heeft geroepen is, dat hij ons niet zal begeven. En dit is Tobiwan. Hij zegt verder in zijn woord, zoals u geleerd is, overvloeiende in dankzegging. Weet u, het is God zijn wil, dat een kind van God dankbaar moet zijn. Dankbaar dat we verspreiden op die brada naar Sisa, dat u in Christus Jezus bent. Dankbaar dat u weet dat u in zijn hand bent, dat zij die hem reeds hebben aanvaard, dat u nog onbeschaamd uit. We want Charlie daar want trapresi, ayudi slobiwan, om u weer een beetje zo te laten zien wat ik heb bedoeld met dankbaar zijn. We lezen naar, you know, uit Filippenzen, halleluja. Filippenzen hoofdstuk 4 vanaf vers 4. Hij zegt, verblijft u in de Heren ten alle tijden. Wederom zal ik u zeggen, verblijft u. Wil zeggen, dat zal ik takikba. Dankbaar is je blijdschap. Blijdschap vanwege het feit dat we in Christus zijn en dat we kan breed ook in deze tijd, ook in dit uur, waar grond op antwoord naar de situatie. Jezus, het antwoord is met ons. Hij zegt in deze tijd ook, nou aanvaard in deze etablief, hij zegt, verblijft u in de Heer ten alle tijden. Wederom zal ik zeggen, verblijft u, dat ik kan in de tijd, u denkt bijna in Christus door die man. Toch, hij is het antwoord, hoe moeilijk ook soms het mag zijn, wat is daar? Hij is met ons. En hij zegt verder, hij zegt, uw vriendelijkheid zij alle mensen bekend. De Heer is nabij. Wees in geen ding bezorgd, maar laten bij alles uw wensen door gebed en smeking met dankzegging bekend worden bij God. Met andere woorden, geliefden, wat chief gado moest de wamching die egi gado tani. Tani zeide, omdat u niet meer bent in de wereld, u leeft wel in de wereld, maar u bent niet meer van de wereld. U bent in God. Ja toch, en als u in God bent, u bent wederom geboren. Op dat woord dat u alles met zijn geboren in God. Denk er overwin op wereld. Denk er versla op wereld naar alle wereldgeesten. En zo, God hoort Kavidias ook. En hij zegt, en de vrede Gods, die alle verstand te boven gaat, zal uw harten en uw gedachten behoeden in Christus Jezus. Een dankbare hart. God ik kan het idee lopen. Hij kan u naar in de definitie om niet ontmoedigd te raken, want hij heeft ons reeds gezegd. Hij heeft ons reeds juist in de dagen van profeet Jeremia gezegd. Hij zegt, ik weet welke gedachten ik over u koester. Gedachten van vrede en niet van een onheil, om u een hoopvolle toekomst te geven in Christus. Loduan, men eindigt naar mijn boskopu. Maar vergeten sang abidin bende. In deze dagen kan het nog niet anode een wegnitaki anode dat die drogredenen effect unu. Maar we worden geconfronteerd met COVID. We zijn niet bij elkaar. We kunnen
niet bij elkaar komen als gemeente. Maar let op me, bobakatapa wotu sa adinar dalebetaki. En dat dit zeg ik, omdat niemand u met drogredenen misleide. Want al ben ik niet naar het vlees, al ben ik naar het vlees afwezig, naar de geest ben ik bij u. Dat wil zeggen, in deze tijd, we nog deel lichamelijk naar elkaar. Maar we hebben een geestelijke band met elkaar. We hebben een band geleid worden door de Heilige Geest. En laat er bij ons een blijdschap, en ik zie met blijdschap, met een blijdschap, zei Paulus bij Abi, dat angena in unu, en laten we in orde blijven. We willen de Heer danken, dat wij weten dat we een einde zal komen naar een COVID-visie. Dat wij weten dat in deze zeggen is het begin en het is het einde. Er is geen vraagstuk die Jehovah, Elohim, Adonai, El Shaddai, nog een antwoord hebben. Toch? Taki, kide, ook daki. De Heer zal voor ons strijden en wij zullen stil zijn. Vader, we willen u danken dit uur. Apis boskopo is papa. Dat Vader, u bent met ons. U bent onze grote, ik ben die ik ben, papa. U zegt, papa, hemel en aarde zullen voorbij gaan. Maar papa, uw woord zal in stand. Ik bid dit uur, papa, dat Vader, apis woord is de asador, ibris madisa, Heren en zijn, papa. Dat Vader, we bidden voor zij die ziek zijn. Dat je raakt de zieken aan in de naam van Jezus. We komen tegen elke geest, elke ziektemacht. Ik verbreek en vernietig iedere aanval. In een geest voor angst met die je bestraft met geest voor vrees en angst. Wees gebonden met werking uit een gado. En vader, we danken u dat je geneest neemt, papa. Want uw woord zegt, door uw streamen zijn wij genezen. Maar papa, we bidden masra. Dank u wel voor het bloed dat geneest en herstelt. Het bloed dat een volkomen maakt. Dat wat ziek was, papa. En we bidden dat je van sma awan no to masra gado. Je langer je aan in een situatie drapen in een nood. Vader, we bidden ook voor onze land Suriname. We put de leiders, politieke leiders in uw aan. Papa, en we bidden je ding. Dat je staat bij me zijn naar tennis, pesrenang, en we kunnen klaar kan bijna verkiezen. We potten alleen, we potten alles aan onder uw Santa Broeder. Heer, we bidden dat u bemoediging wil hebben met deze verkiezing. Het hart van het volk is uw, is in uw handen, papa. We bidden masra. Dat Vader, no Satan, o bemoediging, o leia verkiezing. Maar we bidden dat de broer van Jezus, papa, het tek volkomen naar verkiezing, Abra. Papa, u stelt aan wie u wil, papa. We bidden ook deze tijd, Vader, dat er een geest van opwekking zal doorbreken in dit land, papa. We potten geestelijke leiders, het lichaam van Christus in Suriname in uw hand. En we bidden, papa, voor een ware geest van eenheid, een geest van liefde onder elkaar. Papa, acceptatie, masra. En we bidden, masra, dat je volkomen agra. Voor afvallen voor zijn kondre. We danken u, masra, dat we pot ook te denken. Leiders die komen Canada voor COVID, we bidden die medische zorg, we leggen ze in uw hand. We bidden dat u ook een beschermt tegen aanvallen, dat ze in staat zullen zijn, papa, om een volk die moest begeleiden, een volk die op genezing, een volk die op zorg, dat ze ook sterk zullen zijn, gezond zullen zijn. En vader, we willen u reeds danken dat COVID is dit in de naam van Jezus. Papa, je tien en tena wortelt in Jezus' naam. En zoals we gewend zijn te bidden, papa, de grenspoorten voor zijn aankonderen, de engel met uitgetrokken zwaarden zijn reeds eeuwen daar te waken. Maar de grenspoorten zijn aankonderen dat COVID niet second zo. En we zeggen u dank voor herstel en overwinning voor uw volk in Jezus' naam. Amen.